Dit is Rondje Regio met vandaag. Met de kameel van Sittard naar de duinen en weer terug. Over 1 jaar het OLS in Meijel. Pluimvee mag weer naar buiten, maar eerst dit. Erasmus Plus is het Europese programma voor onderwijs, opleiding, jeugd en sport. Het programma legt sterk de nadruk op sociale inclusie, de groene en de digitale transitie en de bevordering van de participatie van jongeren in het democratische leven. Het ondersteunt de prioriteiten en activiteiten die zijn beschreven in de Europese onderwijsruimte en de Europese vaardighedenagenda. De Herman Broeren School in Roermond heeft daar op haar manier vorm aan gegeven. Ze hebben een reisgids uitgebracht. Wij zijn een school voor speciaal onderwijs, de Herman Broeren School in Roermond. En wij zijn sinds 3 jaar vriendschappelijk verbonden aan de Roertalschule in Oberbroek en de Montag Imre Schule in Esztergom, Hongarije. En met die 3 scholen samen hebben wij een Erasmus Plus project, een uitwisselingsproject met leerkrachten en leerlingen in gang gezet. Dat betekent dat wij op schoolniveau, leerkrachtenniveau, gaan uitwisselen. Dus hoe is het onderwijs geregeld en hoe wordt het aangepakt, het speciaal onderwijs in Hongarije en in Duitsland. En met leerlingen gaan we ook uitwisselen. Dus we gaan naar Hongarije, was de bedoeling met de leerlingen, naar Duitsland en ze zijn onze gast geweest. Dus op die 2 levels hebben wij met de Erasmus gelden een uitwisselingsproces gehouden. Een uitwisselingsproject gedaan, zo moet ik zeggen. En toen hebben we samen een week, ook met de Hongaarse en de Duitse kinderen hier in Nederland gekampeerd. En allerlei uitstapjes gemaakt die we verwerkt hebben in de reisgids. En we zijn naar Duitsland geweest, hè, Hanna? Ja. En alles wat in het boekje staat, is goedgekeurd. Door wie? Door de leerlingen. Door de leerlingen. Toch? Ja. Ja, want zij moesten 's avonds aangeven, nou, dat was wel aardig, of dat was leuk, of dat vonden we minder. En alles wat er minder was, hebben we eruit gelaten. Dus je hebt een boekje met alleen maar highlights, zou ik dan maar zeggen. En we hebben heel Limburg bezocht. En nu is het klaar en nu moet het verkocht worden, hè? Ja. Ja, want dat wil je toch hebben, zo'n boekje, Ja. toch? Ja. Dat is hartstikke leuk. En goed bruikbaar voor de komende zomer. Ja. Want daar kun je meteen werk van maken. En er zijn heel veel gemeenten in Limburg zijn erin verwerkt. Om precies te zijn 8. Van Maastricht tot Venlo, van Leudal, Roerdalen tot Brunsum. Hè? Ja. En wat kost een boekje, Hanna? 5 5 euro. euro. 5 euro. Zijn 2 kopjes koffie, hè? Dat is Ja. niet zo Ja. duur, hè? Ja. U kunt dit unieke boekje kopen door een mailtje te sturen naar info@hermanbroeren.nl of te bellen met 0475 321 980. Doen hè, beperkte oplage. Met een kleine optocht door Meijel en een optreden voor de bewoners van het zorgcentrum stond schutterij Sint-Willibrorde stil bij het feit dat zondag het OLS zou plaatsvinden in het dorp. Maar net als in 2020 ook dit jaar geen schuttersfeest met schutterijen en schutfanaten. Vorig jaar werd het evenement opnieuw met 1 jaar uitgesteld vanwege corona. Toch werd er op de eerste zondag van juli bij stilgestaan. Ik probeer er in elk geval wel iets speciaals van te maken, ondanks toch een beetje de teleurstelling dat we het alweer hebben moeten verplaatsen. Maar we zijn net hier bijeengekomen op het shuttersterrein, op het OLS-terrein. Door een mooie optreden gehad van Bart en Christel die het liedje Over 1 jaar stormen weer regen gezongen hebben. Stormen weer heen en joh alleen, joh werken vliegen, bist du voor mij, voor bij ons
tussen, zie mee weer bijeen. Ja, als ik dan bij sommige leden van onze schutterij toch weer een traantje zie rollen van ja, dat die momenten weer boven komen van 2019, ja, daar kreeg ik toch weer een kippenvel gevoel en ja, dat geeft ook wel weer moed om dadelijk die organisatie weer vol en op te pakken. Ja! Meijel wint het OLS. Dit was het beeld in 2019. Heel anders is het nu. Een leeg grasveld. Maar er is hoop. Ja, dat is een fantastisch grond natuurlijk. Dat is, ja, waar je al weg kan kijken met de camera ook. Dat is echt geweldig. En dat het ook allemaal met dank aan die grond dat je dat allemaal zo blijft liggen vanaf 2020. Hè. Dat is gewoon fantastisch. Waar? Wacht. Arrie. Hal. Zet. Het was ook voor thermometer Erwin Daams een bijzonder jaar. Het schuttersleven kwam volledig stil te liggen. Zet. Af. Geweer. In den arm. Geweer. We kwamen zondagsmorgens bij elkaar en toen een pilsje drinken en buurten. Zottersavonds hadden we repetitie en al die dingen. We kwamen altijd elke keer in de week bij elkaar. En dan komt corona en in één keer mag er niks meer, mag er niet in. Ja, dan werd het anders. Dan werd het echt stil. Ja, en zeker als je een verenigingsman bent of weet ik wat, ja, dan denk ik van ja, ik ken er niet in, dat mag niet. En ik denk ook vaak van het is belachelijk dat ik erin mag, maar ja, achteraf, het is natuurlijk een zwaar is corona. Hè? Simpel zat. Rechts. Omkeer. Mars. Nu de eerste evenementen na corona weer mogen plaatsvinden, lijkt het haast zeker dat op 3 juli de buksen uit de kast worden gehaald voor het Oud-Limburg Schuttersfeest. De organisatie van het OLS wordt na de zomer weer opgepakt. Ja, september beginnen we weer. Hè. We hebben een beetje de vergaderingen beginnen in september. En dan, de draaiboeken liggen in feite klaar. Gelukkig blijft de grond hetzelfde. Op de route zal niet veel veranderen. Alleen het nieuwe plan achter van Bex is nog klaar. Dus dat is wel de bouwpunt is weg, dat is weer een voordeel. En er zal wat dat betreft niet veel veranderen, denk ik. Alleen moeten we met de mensen, de vrijwilligers. Ja, we hadden er nog maar 50 nodig in 2020. Zeg ik dat goed? Ja, 2020 hadden we maar 50. Die 50 kregen we ook wel. Als die andere 1200 nog allemaal in leven zijn, hopelijk. Hè, zo simpel is het ook. En ze willen nog, dan komt dat goed, 100% zeker. Waar we vorig jaar tegenaan liepen van, daar we misschien zus of zo kunnen doen, die mogelijkheid die hebben we nou om misschien hier en daar iets kleins aan te passen om het nog mooier evenement te brengen. Alleen voor ons blijft het natuurlijk ook gissen van wat gaat het dadelijk allemaal doen, hoe zien de schutterijen er nog uit. Noem maar de prijzen, de sponsoren waar je toch ook afhankelijk van bent, hoe stonden die er nog voor. En dus al met al, we hebben heel veel vertrouwen erin en we gaan er echt hier een geweldig mooi feestje van maken. Dat garandeer ik iedereen. En de toekomst zal het uitwijzen hoe we dat uit gaat pakken. Maar we zijn in elk geval heel positief. Ja, het is gewoon fantastisch. Ook weer hier te staan. Ook net met die schutterij op te treden even. Het is gewoon... ik was bang dat ik het verleerd was, maar volgens mij ben ik het niet verleerd. Ik maakte in ieder geval net geen fout. Anderen wel, maar daar kom ik op andere zending op terug. Al lang weer en een zonnetje schijnt, wat gewoon. We zijn weer helemaal blij, nog een beetje onwennig, maar ze kunnen wel lekker buiten rondscharrelen. Pluimvee mag sinds deze week weer naar buiten. De landelijke ophokplicht voor pluimvee is dinsdag vervallen. Volgens demissionair minister Carola Schouten van Landbouw is dat nu verantwoord omdat er de afgelopen weken geen wilde vogels meer gevonden zijn die besmet waren met de vogelgriep. De kalkoenen van Ruud en Sabrina Bos uit Panningen kunnen sinds lange tijd weer in de Kruidenwei grazen. Vanaf oktober al zijn ze binnen geweest, dat is wel erg lang. Normaal is het ongeveer maart, april dat de ophokplicht wordt opgeheven. Maar helaas heeft het langer geduurd omdat er toch nog langer vogels gevonden zijn die besmet waren. Bij een kalkoenenbedrijf in Weert werd eind mei de vogelgriep vastgesteld. Zo'n 13.000 dieren werden toen geruimd. Ook het dichtbijgelegen leghennenbedrijf moest worden geruimd. En nu mogen de dieren dus weer naar buiten. Zo'n 700 kalkoenen moeten daar nog een beetje aan wennen. Ja, nu zijn ze een beetje aan het verkennen, maar als we denk ik een week of 2 verder zijn, dan gaan ze helemaal tot voren aan de weg. En dan komen ze eigenlijk door de hele Kruidenwei.
De Schoute Farm is het enige bedrijf in Nederland dat de kalkoen in eigen beheer houdt en waar de dieren ruimte krijgen om buiten rond te lopen. Deze manier is sowieso het hele concept in eigen hand. Dus bij ons komt het kuikentje binnen als die 1 dag oud is. Komt hij lekker in een warme stal. Als hij wat ouder wordt, mag hij hier naartoe. En van hieruit mogen ze in de kruidenwei. En ze mogen eigenlijk buiten lopen totdat het dier geslacht wordt. En het slachten en het verwerken hebben we allemaal in eigen beheer. En we vermarkten het lokaal. Het lokaal kopen van kalkoenenvlees heeft het laatste jaar een enorme toevlucht genomen. Met name door het coronavirus. Ik denk het wel. Het is natuurlijk en. Je merkt gewoon dat door de corona de mensen lokaal zijn gaan kopen. Ja, en dat is natuurlijk heel goed. En verder is de kalkoen een heel mager product. Dus dat sluit super aan bij de leefstijl van nu. En dat is nog eens goed in de strijd tegen de coronakilo's. Hoe dan ook, de kalkoenen zijn weer buiten. Heerlijk, want het is natuurlijk niks mooiers als je bij de wei komt en je komt bij de stal dat die dieren lekker buiten zitten. Dat blijft mooi, iedere dag opnieuw. Het is even knipperen als je Tamar Valkenier tegenkomt. Ze trekt met een kameel door het land, al zo'n 15 weken. Ze begon in Sittard en via een route door de duinen is ze weer bijna terug op de plek waar ze begon. Dinsdag ging de route van Kronenberg naar Panningen. Ik loop met kameel Einstein door Nederland. We zijn nu al 11 weken onderweg. We zijn in de Pil begonnen, ooit. Daar heb ik Einstein gekocht. Zijn we begonnen met de training. En zijn we rustig aan heel Brabant doorgestoken. De rivieren over naar het strand, via Haarlem, Schiphol, Utrecht. En nu weer terug waar we begonnen zijn. Dus we hebben het rondje afgemaakt. En we zijn begonnen aan de laatste week. We lopen door naar Sittard. Daar gaat Einstein naar een mooi nieuw thuis met een hele kudde kamelen waar hij ingezet wordt in de zorg. Dat is een fantastisch project. De Haarlemse werkte als sterrenchef in een restaurant en later als recherchepsycholoog bij de politie. 6 jaar geleden verkocht hij maar al haar bezittingen en besloot ze fulltime avonturier te worden. Ze schreef er een boek over dat dit voorjaar uitkwam. En een van de dingen die ik heb ontdekt op reis, ik ben ruim 6 jaar de wereld over aan het reizen, is dat ik gek ben op kamelen. Het zijn gewoon hele leuke dieren. Dus ik had gewoon weer iets geks bedacht. Ik dacht, zou het kunnen om in Nederland ook met een kameel een tocht te maken? Ik dacht, dat lukt vast niet, maar ik ga het toch even googlen. En voor ik het weet had ik een kameel gekocht. En zo zijn we aan de wandel. Bij de route is ze afhankelijk van de kameel die zijn maaltijden tijdens de rit verzamelt. Ik doe heel erg gedeeld leiderschap. Dus ik zorg ervoor dat hij het net zo leuk vindt als ik. Ik probeer goed naar hem te luisteren, zijn taal te spreken en te kijken wat goed voor hem is. Ik moet elke avond natuurlijk een nieuw weidje regelen waar hij lekker vrij rond kan lopen. Ik zorg dat ik hem niet te veel overvraag. Ik heb hem moeten leren om een tas te dragen. Ik heb hem moeten socialiseren. Dus ik ga veel langs schooltjes en zorgboerderijen, dat soort dingen, dat hij gewend raakt aan de mensen. En dat vindt hij ook heel leuk, want kamelen zijn van nature ontzettend sociale, lieve dieren. Dus ik probeer zijn natuur tot recht te laten komen. En zo'n snelweg, zo'n weg hier aan de zijkant, dat maakt niet veel uit? Inmiddels niet meer. De eerste weken hoefde ik dit niet te proberen, maar we hebben al zoveel meegemaakt natuurlijk dat hij dat nu wel oké vindt. Hij heeft straks ontzettend verhalen te vertellen aan al die kamelen waarmee hij in de kudde gaat staan. Valkenier deed een oproep via Facebook en Instagram voor plaatsen waar ze samen met Einstein kan overnachten en kreeg talloze reacties. In de Jacobs uit Panningen bood Tamar en haar viervoeter een slaapplek aan. Ja, zo is heel Nederland ongelooflijk gastvrij. Dus dat is heel mooi om te zien dat wat ik over de hele wereld meemaak, dat dat hier ook gewoon te vinden is. Woensdag vertrekt het gezelschap naar Reuver, waar de tocht wordt voortgezet. Maandag komt ze dan aan in Sittard, waar de twee afscheid van elkaar nemen. Daar wil Tamar nog niet aan denken. Ja, nou ja, hij loopt nu naast me, maar ik moet er niet aan denken dat ik hem straks achterlaat. Ja, dat is verschrikkelijk. Maar ja, voor hem is het heel goed. En dat moet daar moet ik mezelf maar aan blijven herinneren. En ik kan hem natuurlijk regelmatig opzoeken, dus we zien elkaar nog wel. Ik raak hem niet helemaal kwijt. Succes dat laatste stukje naar Panningen. Dat moet wel goed komen. Ja, dankjewel. Dankjewel. Hoi. Doei.
Dit was het Rondje Regio voor deze week. Bedankt voor het kijken, een fijn weekend en tot volgende week.